Hallo vriend, mijn naam is Kenneth Jesbrecht. Mijn vraag is zo zaad dat ik hier niet drie zijn en je kon weer doen met een duiper video jeder maatwerk uitschalten. Ik had 3 weken aufgenomen, über die 3 weken heb ik me befried en dat was een wondervolle tijd en ik prijs God dat hij ons zo zo gezegend en zaken gehouden über deze tijd. Want ik vraag me op ten 3 zijn, hier waren met je taub en je duim met een duiper video. En dat is interessant, ik heb me niet goed befried. Maar het thema wat we niet goed aan levenswasser kijken doen, dat honderd zich ook aan een grote kaas. En zo we kijken naar het thema van wechselpunt nummer 2, waar we kijken naar de eindtijden. En de vergelijking tussen Jezus en de jüdische kaas. We zijn Jezus wordt vergelijkt met de Brigum en wie Gläubige worden aangeloven dan wie zijn de Bruid. En 2000 jaar terug kwam Jezus hier naar de eerd en kwam naar de Bruid huis. En toel den Bruidprijs met in zijn leven aangeven en dat de blootschildert voor al onze zin. En dan verleidt hij nu den zijn voeder zijn huis te steed ruitmerken voor ons. En in deze tussentijd schickt hij ons de Heilige Geest om ons helemaal ruitmerken voor deze kaas worden komen. En zo dat is waar we nu zijn. We zijn in deze tussentijd, we hebben een Heilige Geest en we merken ons ruit voor deze kaas. En zo een dag hier in de toekomst wordt Jezus terugkomen en wordt zich dan zijn bruid met zich holen. Zodat zijn alle die aan Jezus geloven en worden met komen en worden een kaasvast vieren voor 7 jaar in hemel. En dat wordt een wunderschöne tijd zijn. En dan nu die 7 jaar, dan zijn tijd om een huis aanbrengen. Maar wat dat een ervaring aan een huis aanbrengen, dat ik had het niet aan kaarts beleefd. Als we dan ons huis reinmerken. En we dan al het schwijntje eruit, dat we dat reinmerken kunnen om aanbrengen. En zo dat is wat we worden doen. We met Jezus in de zee, we worden de wereld reinmerken. En Jezus neemt de vriend, de ware Christ, en hij dan 1000 jaar aansluiten. Dat hij keine macht heeft over 1000 jaar. En die 1000 jaar waar we met Jezus en God ook deze ganze wereld regieren. Nu deze 1000 jaar, dat is vielleicht een beetje funny, we kunnen niet ganz verstaan. Maar dan wordt Zoetang nog eenmaal losgelaten worden en hij wordt zijn grote armee opzamelen. En nu meint dat Krieg gegen Gott und gegen Jesus und alle Gläubigen. Aber das ist wirklich ein Krieg. Wenn das passiert in 1 Jahr bleibt, dann hat die Zoetang verspielt. Wenn Zoetang hat keine Kraft gegen Gott. Und so die verspielen voort. Und wir sagen dort, dass Gott ist der Gewinner. Und wie Gläubige, wir sind an der Gewinner sehen. Wir wollen gewinnen. Ein Tag, wo wir stehen. Und wir als Christen, wir wollen die Gewinner sein. Bezieht Gott seine Seele. Und so wir sagen das in Vers, in Offenbarung Kapitel 20, Vers 10. En de böse Feind, der anverliet, wordt aan 4 eine Schwefelsäule aangesmeten, wo de Tieren de Lees Prophet werden. En die worden Tag en Nacht von Ewigkeit zu Ewigkeit gequält worden. So das wird zu den Feind passieren, ganz zu laat. Die worden für Ewigkeit in Ewigkeit gequält worden. Und wir wollen für Ewigkeit mit Gott sein und regieren mit am Top. En dat is een wondervolle tijd. Iedere maal, wenn wir hier vor uns kijken, dan wir sehen all diese Dinge, die nach hen kommen sind. Wir gruwen uns vielleicht dadurch. Aber ich will Ihnen Mut sprechen, wenn du Jesus hast angenommen, du bist an der Gewinner sieht. Du wirst an einem Tag stehen und du wirst sich haben mit Jesus Christus taub und am seine Seele. Wo einer mit Angst wir haben, ist, wenn wir nicht an Jesus angenommen. Ich will Ihnen Mut sprechen. Wenn du das im Video horchen lässt und du sagst, no, ich habe Jesus noch nicht angenommen. Von der aus kriegst du die Gelegenheit nach Beten zu haben, onderkende die een zin best en neem hem aan in den hart en verander die Leben drauf. En dan wirst du ook metkomen voor een grote kaasvast wat niet in de nächste tijd komen is. So ik wil je das alle Mut sprechen. Waar we deze nieuwigheid verbreiden. Waar we deze Video wieder schicken naar andere Menschen. Wenn die Zeit kommt en waar we ons nu nog bekehren, wo wir noch die Gelegenheit haben. So ik wil je das Mut sprechen, du merkst. Mag Gott ihn wirklich sehen in diesem Werk.